Ik ben Pieter van Althuis en ik ben zoon 30 hier. Wij staan op een prachtig plakje op de plaats van onze HMM, waar ik een prachtige jeugdhoorn heb hier in deze schitterende omgeving. En als je dan zelf huid wordt, dan denk je aan je eigen jeugd. En voor mij weer een van die zaken wat ik toen graag wou, is waarom naar een dorpje. En dat was Duinem, omdat wij daar het meeste fine konden wat ik eigenlijk vroeger zelf mooi maken heb. De vrijheid en de ruimte die wij hier dus ben. En die ruimte die zorgen er eigenlijk voor dat het altijd diezelfde koerst. Maar toch ik wil de Friese sporten, dus eigenlijk onze eigen identiteit. En toch wel het dorp, of zat wel vaker zijn we het meerskip, dat je dingen te jaren door met andere mensen. Ik heb vooral mijn 8e heb ik altijd gekeerd. En dat heeft voor mij eigenlijk mijn hele jeugd en mijn leven en mijn dagelijkse leven bepaald. Tot mijn 32e. Het mij een heel soort vriendschap heeft mij dat gebracht. Dat je een heel soort nieuwe mensen kan leren, eigenlijk middels sport. Ja, dat heeft het voor mij echt heel prachtig maken en ben ik blij dat ik dat zo lang doen mocht. De PC zat ik zo de 5e woensdag van juli zwaar er bij mij voor dat je weer mensen zien komen, eigenlijk een reunie van bekenden. Dat zijn de tradities, die herkenningspunten jouwen, waardoor je eigenlijk echt Fries vielen. En dat je zegt van wauw, hier wil ik bij jaren, je wil erbij jaren. Voor mij is taal eigenlijk een stukje identiteit. En ik vind dat door taal maakt het heel makkelijk contact. En taal is eigenlijk een soort bevestiging van waar je bij komen en waar je opgroeit binnen. Maar ik vind het gewoon tegenwichtig dat mensen eigenlijk waar ze kunnen, waar ze graag waar ze willen. En dat dat voor hun eigen dorp is, dan moet die mogelijkheden daarvoor gecreëerd worden. Het concrete voorbeeld wat ik heb, is dat mensen heel lang in besturen zitten, maar dat er eigenlijk geen terugstroom is van nieuwe verenigingsmensen, omdat het dorp steeds liedser wordt en vergriezen. Een van de oplossingen daarvoor kan natuurlijk wezen dat je de jeugd de kans jouwen, of de 20er of de 30er, om in het eigen dorp te blijven.